Moment suprême van de avond. Hoe goed het ook weer. De 64e prins van de Keienschieters. Die zit los. Dat ligt net zo spannend als de rug aan de mond, dat zal ik niet zeggen. En goed, dit is de klaar, wil ik go in. Weer op in de moed! En allemaal mee! Als nummer 1! Dat is de laatste kei! Dit nou echt langs uitgevoerd. Het is zoiets. Toen ik deze hoogheid belde, hij duwde me gewoon weg van de telefoon. Toen zei hij tegen zijn vrouw, waarom nou ziet de telefoon weg? Dat is niet je vast. Dus het is wel echt een carnavalist. Hé, ik presenteer nog! Prins 2018 is Joost Riebos! Meditatie van Roos van Elf, Prins van Aarsen, zonder die van Long en Velde. Grootvorst in de orde van de Aarsense kei, commandeur in de orde van de Hoepa, beschermheer van het zwakke geslacht van de Aarsense keischieterinnekes afkomstig van de Trep. Grootvorst in het tummeren en het zagen van alles en nog wat. Grootmeester van de Wiese Rood van Elf. Aldus gegeven te Aarsen, 12 januari 2018, Prins Joost de Eerste.